De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die tijd trok Jezus rond door steden en dorpen, gaf er onderricht en zette zijn reis voort naar Jeruzalem. Iemand vroeg hem: Heer, zijn het er weinig die gered worden? Maar hij sprak: spant u tot het uiterste in om door de nauwe deur binnen te komen. Want ik zeg u, velen zullen proberen binnen te komen, maar ze zullen daar niet in slagen. Als eenmaal de huisvader is opgestaan en de deur gesloten heeft, en als gij dan buiten op de deur begint te kloppen en begint te roepen: Heer, doe open, zal hij u antwoorden: ik weet niet waar gij vandaan komt. Dan zult ge tegenwerpen: in uw tegenwoordigheid hebben we gegeten en gedronken, en in onze straten hebt gij onderricht gegeven. Maar weer zal zijn antwoord zijn: ik weet niet waar gij vandaan komt. Gaat weg van mij, gij allen die ongerechtigheid bedrijft. Daar zal geween zijn en tandengeknars. Wanneer gij Abraham, Isaak en Jacob en al de profeten zult zien in het rijk Gods, terwijl ge zelf buiten geworpen zult zijn. Ze zullen komen uit het oosten en het westen, uit het noorden en het zuiden. En zij zullen aanzitten in het koninkrijk Gods. Denk eraan, er zijn laatsten die eersten en eersten die laatsten zullen zijn. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Hebt u iemand om mee te praten? Een vertrouwd adres om je hebben en houden kwijt te kunnen. Iemand die jouw lasten mee wil dragen. Er zijn namelijk mensen die nieuwsgierig zijn naar nieuwtjes, maar dat is niet hetzelfde als echt een luisterend oor hebben vol aandacht voor de problemen van een ander. Lang niet altijd schuilt achter degene die vraagt en luistert naar wat eraan scheelt oprechte bezorgdheid. Zo zijn er tegenwoordig velen die hun hele hebben en houden op Facebook zetten en zo hun meest intieme zaken met hun vrienden op Facebook delen. Maar zijn die zogenaamde vrienden ook allemaal wel echte vrienden? Wordt via de social media niet soms het meest intieme van mensen te grabbel gegooid? De kerk is ook meer dan eens onderwerp van nieuwtjes. Kerkmensen kunnen ook gesprekken met elkaar voeren, ook over mensen met problemen. Maar ook hier geldt: luisteren of nieuwsgierig zijn is niet bepaald hetzelfde. Laat staan dat nieuwsgierigheid blijvende vruchten oplevert. Een priester die in een gesprek heeft leren luisteren, kan dan ook een zegen zijn voor velen. Daarnaast kan een goed gesprek over een of ander geloofspunt tot een diepere en meer oprechte geloofsbeleving voeren. Maar ook hier wordt soms het praten tot louter vragen uit nieuwsgierigheid en is er niet langer sprake van oprechte bezorgdheid. In het evangelie van vandaag wil iemand met Jezus een gesprek beginnen. En het probleem luidt als volgt: zijn het er weinig die gered worden? Dit is een kwestie die ons mensen ongerust zorgen mag baren. In feite gaat het ons allemaal aan. Het onderwerp biedt echter ook veel stof tot discussie. En is het toen al niet gebeurd? In onze dagen weet men er in ieder geval wel raad mee. Zijn er te weinig die gered worden? Ook op dit punt lopen de meningen uiteen. Nogmaals, zijn er te weinig die gered worden? Jezus geeft een helder antwoord. En in zijn antwoord probeert hij allereerst af te rekenen met wat wij nu noemen de nieuwsgierige praatcultuur. Het gaat er namelijk helemaal niet om of er veel of weinig zijn. Nee, zegt Jezus, het gaat om jou en mij. Span je tot het uiterste toe in om door de nauwe deur binnen te komen. Jezus wil geen discussie beginnen. Hij wringt zich niet in spitsvondig geformuleerde redeneringen. Nee, Jezus neemt het woord om daardoor mij daadwerkelijk te hulp te komen.
Je kunt het vergelijken met het volgende. Een schip bevindt zich in een hevige storm. Het heeft enorm met de golven te kampen en dreigt te vergaan. De kapitein heeft op dat moment de handen vol om te redden wat er te redden valt. En ineens vraagt iemand hem: kapitein, zullen het er weinig zijn die het er vandaag levend afbrengen? De kapitein zal waarschijnlijk geen discussie beginnen. Daar heeft hij namelijk op dat moment helemaal geen tijd voor. Als hij al iets zegt, dan het volgende: man, alle hens aan dek, want het is pompen of verzuipen. En dat is wat Jezus ook vandaag doet. Hij geeft ons mensen geen stof voor een leuk of interessant gesprek. Onze nieuwsgierigheid wordt niet bevredigd. Nee, hij geeft ons een genade ofwel reddingsaanbod. Het gaat er niet om te weten of er wel of niet veel gered worden. Hier telt maar één vraag. Wil jij tot het uiterste toe gaan en je inspannen om door de nauwe deur van het Koninkrijk Gods binnen te komen? Luisteren naar elkaar is een groot goed. En het is belangrijk op wat men beluisterd heeft bij zich te houden ten bate van degene die zichzelf blootgesteld heeft, zijn of haar probleem geopenbaard. Hier in de kerk mag luisteren vooral betekenen openstaan voor het woord van God. En niet uit nieuwsgierigheid. Wij worden uitgedaagd om nu ons leven af te stemmen op wat wij hier horen. Want, zegt Jezus, zij zullen komen uit het oosten en het westen, uit het noorden en het zuiden. En zij zullen aanzitten in het Koninkrijk Gods. Denk eraan, er zijn laatsten die eersten en eersten die laatsten zullen zijn. En daarom is het zaak werk te maken van Jezus' krachtig woord. Mens, span je tot het uiterste toe in. Amen.